Snetactie om de kantinekas van WSV te vullen. De sportvereniging WSV uit Apeldoorn is een zogenoemde snetactie gestart. En niet alleen omdat het stervenskoud is nu. Ik kan bijna het woord niet meer zeggen, maar door corona is onze vereniging natuurlijk ook best wel de pineut. Vooral de kantine, die mag al maanden niet open. En daardoor verliezen we heel veel inkomsten. En we dachten, laten we toch een klein beetje met z'n allen wat op poot zetten om toch wat inkomsten te genereren. Maar vooral ook om elkaar weer even toch te zien, ook al is het helemaal op afstand. En ook weer het gevoel van de vereniging bij elkaar te krijgen. Iedereen kon de afgelopen week één of meerdere emmertjes ertessoep bestellen die vrijdag en zaterdag bij de ingang van het sportcomplex afgehaald kon worden. In korte tijd werden vele liters van dit groene soepje besteld. Onwijs lekkere ertessoep komt helemaal uit Oenen van slagerij Ter Welen. En je kunt kiezen uit drie varianten. Traditionele ertessoep, ertessoep voor vegetariërs en een variant zonder varkensvlees. Zo hebben we aan iedereen gedacht. Het koude winterweer speelt per ongeluk deze actie in de kaart. Het is wel, ik moet zeggen, heel snel allemaal op poten gezet. Echt binnen 3 weken hebben we dit helemaal van begin tot eind bedacht. En dat er zoveel sneeuw nu zou liggen, dat hadden wij natuurlijk ook niet van tevoren verwacht. Maar dat komt wel heel goed uit. De actie zorgt niet alleen dat de kantinekas van WSV weer een beetje wordt gevuld. Ook de magen van de dak- en thuislozen in Omnizorg werden met de snet van de club gevuld. Zeker gezien dit winterse weer hebben we bedacht van laten we nou ook niet alleen aan onszelf als vereniging denken, maar ook aan de maatschappij. En we dachten laten we een doel in Apeldoorn uitzoeken dat het wel goed kan gebruiken. En dat is Omnizorg Apeldoorn. Heel veel mensen die bijvoorbeeld dakloos zijn of geen plek hebben, die komen bij Omnizorg Apeldoorn eigenlijk voor onderdak, voor allerlei soorten. En we dachten, laten we daar dan soep aan schenken. Dus voor elke 5 liter soep die we verkocht hebben, hebben we een kopje soep gedoneerd. En die hebben we afgelopen donderdagavond uitgedeeld. En dat was heel fijn om te doen. En het waren er aardig wat al, hè? Het waren er ongeveer 80 mensen die we hebben blij gemaakt. Dus dat was super. De actie is zo'n succes dat WSV heeft besloten er nog eventjes mee door te gaan. Het is wel zo dat vandaag en morgen wordt de soep vers aan je afgeleverd. En ga je na dit weekend bestellen, dan zorgen wij ervoor dat het ingevroren is. En dan krijg je een bevroren versie mee. Op de website van WSV staat alle informatie over deze snetactie. Zaterdag en zondag is er geen treinverkeer tussen Apeldoorn en Amersfoort. Tussen het station en het treinviaduct in Apeldoorn worden rails en bovenleidingen vervangen. Er rijden dan bussen tussen station Apeldoorn en station Amersfoort. Vanaf dinsdag 16 februari tot en met maandagochtend 1 maart rijden er geen treinen tussen Apeldoorn en Deventer en tussen Apeldoorn en Zutphen. Ook daar worden rails, wissels, bovenleidingen en grind volledig vernieuwd. 14 dagen lang worden op beide trajecten bussen ingezet. Volgens ProRail zijn de werkzaamheden op maandag 1 maart klaar en zal het treinverkeer weer worden hervat.